Goeien, het is dinsdag 14 april. Dit is Biens Miljoen. Feijen van der Meer oer de grutte Beerboeloe-dag van morgen. Simon Fuik die zocht dat ouderen heel tijd vaker vertocht worden van een misdrijf. En we bedenken morgen dat Friesland 70 Ierlien bevrijd waard. En jonge Gerrit Breteler had zijn eigen oorlogsverhaal. Indië wie het trauma opsluiten in uw huid. Zijn finale bevrijding kwam in de nacht van 4 op 5 mei 1996 doet er verstoren. Zij is 5 mei voor mij ik een dij van bedenken worden. Ja, Gerrit, dit is een fragment uit munities bij portretten die we uitsturen in oren naar de bevrijding of 4 of 5 mei. De 16, maar dit verhaal. Maar wat voor gevoel denkst je eigenlijk waarom morgen op die bevrijding? Nou, ja, morgen, dat komt wel wat door het mat, want ik zit toch wel op 5 mei eigenlijk. Dat ben morgen net, gelukkig. Maar nou ja, ik realiseer me wel ieder jaar dat wij in een geweldig land leven. En dat wij, de generaties die het nou jong zijn, dat die zich wel realiseren, maar dat er heel vervochten is net het goede woord, maar wie met wel goed is best, dwam blijven om het zo te horen. Ja, en daar zit een persoonlijk verhaal in van Heid en van een omke Gerrit Breteler. Die luidt nog in Indië, vochten in Nederlands-Indië. Ja. En daar zit daar zijn verder hoe dat verhaal. Ja, de naam Feijen van der Meer is misschien net zo heel bekend, misschien in de woorden. Maar in Friesland kent elke niet zijn alter ego wel heel goed. Dat is Beerboeloe, de beer van Schiermonnikoog. Die viert morgen zijn 20ste jaar en dat wordt groot viert. Ja, Feijen? Is dat een beetje zenuwachtig of net? Ja, een beetje wel. Ja? Ja. En dan doen we dit, hè. Ik houd het even goed op. Want dat vind ik wel heel uniek. Alle bijen in Friesland, die komen morgen naar een bakker en ontsneuren om dit op te hellen. Heerlijk. Ja, leuk hè? Een mooie taart. Ja, dacht ik. Ja, we zijn 20 jaar bij Boelen, dat moet vierd worden. En een feestje, daar willen we een feestje van horen en hoe de kist dat het mooiste doen. Nou ja, eigenlijk voor de band natuurlijk. Je had daar een gebakje bij. Maar ja, dat is net zo simpel. Dat is een mooi betoog, maar dan moet je het nog regelen. Maar gelukkig, we hebben een heleboel de bakkers reden om daar om mij te werken. Die vonden dat zo superleuk dat we zeiden, nou, dat willen we. Het is wel belangrijk even dat de mensen even zorgen op een site van welke bakkers precies mij doen. Want dat was heel sneu voor de bandwezen. Maar die winnen super enthousiast. Dus ze kunnen een bakje krijgen, ze kunnen daarmee bij boel op een foto, ze kunnen een kleurplaat krijgen. Die kleurplaat kunnen ze weer opsturen en dan kunnen ze een originele, echte Beerboeloe tekening winnen. Dus ja, dat is een hele happening. Ja, het is een hele happening. En ik wil mooi voor die zeker in, want 20 lien bist al hier om begonnen. En dat had dat had toch wel een hele street west, want de wies zonder baan. Toen heeft naar de omroep die ergens de televisie maken, heeft allemaal aan bellen. Ja, ik een jaar lang ga ik elke maand minstens 1 keer in de maand bellen van hoe ligt het en blijven er mogelijkheden van mij, want dit is kijk wat van mij. En dat had meer dan niet door. Dus maar wisten ze toen al van Beerboeloe? Nee, niks. Nee, dat is heel onbekend. Dus gewoon puur televisie? Ik had alleen dacht van, dit is wat voor mij. Dit zou ik zitten. Ik wist dat ik er even naar de pest ervoor. En toen na een hier, ik denk een dik hier zelfs, toen in kreeg ik een telefoontje van kerst morgen beginnen. Ik dacht, wat nou? Ja, nou, wie gaan los? Het is want eerst wie politiek en heel wie harde waard van, ja, we kennen het nog wel, kennen net. Toen kon hij niet al. En toen zijn ze weer op een ijsstad zitten. En wie zitten zelf op in wij, wie ben hier neder, die de contactpersoon van u is. Nou, ik zei, ik kom er. Nou, die worden maar zo'n uur beginnen, wie ik net mee wend. Dus om zo'n uur erin. En toen had ik dat al wat begeleid, zeg maar. En toen op een maand dit, toen we in het 4 hadden we het kleer. En toen kwam ik er op een maand dit weer en toen weet ik het niet meer. Ik zei, wij best wel hier, wat is dit? Ja, die hield weer op. Het werk weer net kleer, maar die hield weer op, dus dit weer het. Dus toen ga ik het zelf wel aanmaken. De laatste dingen, de keuken weer naar het kleren. En bovenop de vliering moesten nog dingen die in worden. En de pantry zat het allemaal niet. En zo ben ik toen genomen eerst als huismaster. En ik ga zeggen, wat ik doe, maar ik kan me net keer wat ik zie. Ik kan me net keer ook de kans maar krijgen om je te ontwikkelen. En toen kwam Beerboeloe. En dat is nou, ja, dat is een fantastisch verhaal. Zullen wij zien nou hoe dat eruit shot in 20 jaar compilatie? Ja, leuk, ja. Ik meid je vlot. Dan ga ik te varen op zich naar een oorplak in de vraat. Och, wat moet ik toch doen? Wat moet ik toch doen? Dadelijk staat de hele boel in. Maar Beerboeloe, als het leven uit het vogeltje is, waar is het dan heen? Vang het jou niet. Mijn moeder wordt van de oor hebben. Gauw
mijn huis een akelige heks. Oh, voort. Ja, 20 jaar, maar er is eigenlijk net een soort verhoren, hè? Je dit zo zeggen. Nou, de beer is toch gigantisch. Ik ben verhoord, maar de beer vooral. En die stem ook? Ja, de stem ook. Ja, de eerste is kijk, ligt het wel weer in het huis komt. Nou, nee, de hele product verhoren, vind ik. Ja, wat heeft die beer met die verhoren in 20 jaar? Ja, een hele naaie carrière van mij ontstaan. Ik bedoel, ik ben eerst oude monteur en toen commercieel man. En dat vind ik net echt gelukkig. Ik vond het wel mooi, maar ik ben er net echt gelukkig in. En toen kreeg ik niet eens de kans om dit te doen. Hè. Helene de Boer die kwam uit het plan. En toen had ze midden bij me van benaderen, is het wat voor jou? Ik zei, ja wist. Ik zei, die kans, ik denk, dat ken ik. Dat pak ik. En toen is dat rol ingegaan. En nu zit ik al meer dan 20 jaar hier bij de Omroep en ik maak je bandenprogramma's. En dat had een enorme vlucht genomen. Ja. Dus ja, als je van je hobby je werkmaatje kennen, dan mag je heel rijk prijzen toch. En een integratiemiddel. Ik heb wel eens van mensen begrepen dat ze het Fries geleerd hebben. Toch weer boel. Ja, ja. Voor de meesten die direct familie hier, dan zat hij er nostalgisch wie en die kregen dan bandjes van Beerboelu, zodat ze het Fries toch een beetje machtig worden. Nee, want toen ik Fries leerde, toen wist je er net. Nee. Oké. Praat ik nog gewoon plat. Doe wie is me voor. Was ik gewoon Enschede. Wie nog een Twente, ja. Nou ja, dit is dus prachtig toch, of net? Ja. Is te verwachten dat het zo lang bestaan blijven zoeken? Nee, waar ik het erop. Dat is je beginnen ermee en dan elke keer, wie toen ik nog zat, dat we elke keer maar weer afwachten moesten dat er wel hier om versknopen worden zoeken. Maar de Omroep sowieso. Dus nou ja, elke keer dan zijn we, nou wie maakt je weer afvallen en dat hebben we maar weer en we sjoggen wel bij het einde. Ja, en nou maken ze het nog steeds, dus dat is... En hoe lang is die beer eigenlijk nog vast? Hoe lang kan het nog? Ja, ik denk dat het nog heel lang kan. Want die verhaaltjes zijn zo ongelooflijk mooi, creatief, spitsvondig en origineel. Dat ik denk dat het nog heel lang kan. Want Ben heeft nog steeds behoefte aan een moment van rust op een dag. En dat is het. Het is net een programma, staat het Jote Dij alweer batsboom. Daar ben we er helemaal gek van al die indrukken. Dus je hebt nog steeds behoefte aan een rustig moment op een dag. En dat brengt dit programma. Ja. Het is altijd nou jammer dat het net meer om 4 uur weer, want nou weer het echt een moment van de bed gaan. Dat zit nou nooit niet, dus dat is dan, er zit een heel smees tussen in. Wat dat is net verkeerd, maar van de band, van het sliepen gaan, het is altijd lekker sliepen. Ja. En het weer in Friesland weer een gewoonte eten, weer boelens in een bed. Okay. Nou, en morgen, dan kunnen mensen dus dit ophellen. Ben je vooral, hè? Want ik als huid, hoe ligt dat? Ja, dat hangt van de bakkerij. Ik denk dat de bakkerij woensdag als kansmakers. Kijk maar, dit ben net zo'n hele grote stikjes. Die kinderen er in ieder geval in bij mij. Het is dus Wednesday, toen was die Vreed zaterdag. Voor de whisky nog even. En morgen, het ben direct de hele dag of Beerboelen filmpjes van 20 jaar geleden op Omroep Friesland te zien. Een marathon? Een marathon. Okay. Nou, hartstikke fijn. Mooi dag weer te wensen. Dank u wel. Nou, deze komen dus bij Bakkers Kuurmanswaai. Voor de oren deelnemende bakkers, daar kun je even zien op omroepfriesland.nl/Beerboelu en een keer van alles vinden over die actie. Ja, aanst hebben we weer een nieuwe aflevering van Bient ziek het boerinnen. Boer Auke die had al een date. Maar hoeveel vrouwen willen nou een mandarijntje pellen met boer Jelle? Dat zeg je jou dadelijk. Ja, de rechter die docht Thomas die uitspraak in de zaak in een 58-jarige vrouw uit Sint-Niek. Verliezen hier riet zij in op 2 jongens van 14 jaar. Ze kind ervaar oorlog hier de cel indraaien. Relatief jong komen heel tijd vaker ouderen in aanraking met justitie. En dadelijk praat ik erover met criminoloog en misdaadjournalist Simon Fuik. Eerst even een oersjoch van die zaak daar in Sint-Niek. Dus al een 50-jarige vrouw die het 19 juni in Sint-Niek maar opzet zijn 2 jongens van 14 onriert, werd poging tot deerslag ten Lesterlijn. Dat heeft het ministerie van de Media bekend maken. Ja, Gerrit de Boer is in Sint-Niek. Gerrit is intussen al wat meer duidelijk over wat hem daar nou 19 juni alweer afspelen heeft. De jongens wieren op een pleintje bij het Maaike Hiem. Dat is een tehuis voor mensen met een verstandelijke beheinding. En op een of andere manier woonden ze die hoen voortjaaien. En hoe dat nou krijgt om tagang is, dat is net duidelijk. Maar daardoor is de argwaasje ontstaan. De vrouw had dat op een of andere manier zien en toen is ze achter de jongens omgang. Ze is er wel een skofje kwijt geweest en vervolgens is ze hier bij dit waterstuntje wat ik nou steen. Daar is ze eigenlijk weer op die kant bij de jongens in de veronderstelling dat de jongens weer niet met haar hoen aan de gang wieren. En toen is ze hier het fietspaard opjagen en aan het eind van het fietspaard daar stond een lanternepeel en daar had ze 2 jongens rekken.
Ja, Simon, dit wie een heftige zaak, zeker daar in het Warpmek in Friesland. Ja. Maar wat is er zo bijzonder aan nou dan? Ja, het werd een beetje in de inleiding al gezegd. Hè. Het is natuurlijk vooral ook wel erg opmerkelijk dat het een vrouw is van toen 57, inmiddels 58. Het zijn toch delicten die je niet gelijk associeert met iemand die bijna de bejaarde leeftijd heeft bereikt. Dat is toch wel het meest opmerkelijke. Maar aan de andere kant, als je het zo voorbij ziet komen, het is ook wel echt een heel bijzonder delict hoor. Gewoon op zo'n manier inrijden op kinderen. Heftig. Ja, nou, maar dan hebben we het even over de leeftijd. Nou, we zitten hier maar... Hoe bestaan het, Freeman? Heel oud al. Nee. Ik ben bejaard, nee, ik ben 60. 60. Ja. Maar het schijnt dus meer voor te komen. Dat ouderen delicten plegen. Nou, we werken al, dat is misschien een uitlis. Maar deze vrouw is 58 jaar. Ja. Kan oral hier de cel indraaien. Ja. Wat voor gevolgen zou dat hebben? Ja, het is als ze 1,5 jaar krijgt. Want of poging doodslag bewezen wordt, dat vraag ik mij af voor eerlijk gezegd. Maar als ze dat zou krijgen, ja, dan komt zij natuurlijk uit een vrije wereld. Ze leeft een vrij leven in een prachtig Fries dorp. Komt zij in een wereld terecht waar eigenlijk niemand terecht wil komen. Ik bedoel, een baaiers, men zegt vaak een hotel, maar geloof me, elke dag is daar een hel. Dat is niet en zeker voor oudere mensen? En voor een ouder mens, die heeft daar helemaal niets. Alle activiteiten zijn gericht op de grote populatie. Dat zijn doorgaans jongens van 18, 19, 20. Zij zal naar een vrouwenvleugel gaan, maar ook dan zijn het vooral vrouwen van rond de 20, misschien 2, 3, 4, 25. Het is een totaal andere wereld. Waar dingen gebeuren die jij niet wil zien, maar zij ziet ze. Nee, maar dat is toch gek voor die van 20? Ja, maar als jij ouder bent, dan heb je natuurlijk een aantal gebreken. Heb jij, ik zeg natuurlijk, dat is niet zo, maar mensen hebben gebreken, fysieke problemen, geestelijke problemen. Mensen gaan om met een feit. Deze vrouw ook had geen eerder geweldsdelict gepleegd. Dus je komt ineens in een totaal andere wereld. En het is ook wel, er wordt niet voor niks vaker, vind ik terecht, gepleit voor aparte vleugels voor oudere gedetineerden. En vergeet het niet, het gaat niet om een kleine groep, om honderden. Hè, ja, hoeveel, want de verwachting is in 2020? Hoeveel? Ja, tegen de 1000 kan het gaan oplopen. Ja. Dat weten we niet precies, en hoe maar tegen de 1000. Maar kijk, er wordt niet voor niks voor gepleit, omdat het ook een soort strafverzwaring is. Ik bedoel, die mensen in de praktijk zitten de hele dag op hun cel. Die hebben niets buiten hun cel te zoeken. Dat is echt een omgeving die de straf nog zwaarder maakt, die het toch. Maar dat heeft toch alle crimineel? Dat alle mensen niet een fout maken? Hoe komt dat toch? Dat jij toch bij je strafrecht? Ja, maar dat klopt. En stel dat zij 1,5 jaar krijgt voor doodslag, dan ben ik ook de laatste om te zeggen dat ze daar die straf niet zou moeten hebben. Dat is duidelijk. Eventjes naar hoe kan het dat er heel iets meer mensen die het ouder binnen, dus in aanraking komen met justitie? Hoe kan dat? Ja, daar worden onderzoeken naar gedaan. Er is nog geen echt goed eensluidend onderzoek waardoor we weten wat is het. Maar er zijn allerlei factoren. Het is geldgebrek vaak. Bijvoorbeeld drugsdelicten komen relatief veel voor. Nou, voor oudere mensen is kennelijk de verleiding toch groot om een plantagetje te beginnen. Of misschien een keer als drugscourier op te treden. Maar eenzaamheid, zeker ook alcohol speelt af en toe een rol. Het zijn vooral zwaardere delicten die er aandacht trekken. En soms denken we dat kan haast bijna niet, maar die vinden met name ook plaats. Heel veel partnerdoding, of heel veel, maar relatief veel partnerdoding, verkrachting, seksueel misbruik van jonge kinderen. Kortom, onderschat niet wat ze doen. Met andere woorden, onderschat niet dat grote groepen bejaarden in het gevangeniswezen huizen. En daar moet je gewoon goed over nadenken hoe je daarmee om moet gaan. Wij dus, uw stelsel is daar net op daaret. Nou, absoluut niet. Ik bedoel, er is op geen enkele manier. Je zou kunnen zeggen, er worden wel eens grapjes gemaakt over dat de kinderverkrachters in douches uitglijden of in elkaar worden geramd door de medegedetineerden. Een bejaarde heeft misschien hulp nodig om überhaupt te kunnen douchen. Zo gaat dat. Ja. Bingo is toch wat anders dan gamen en stiekem drugs uitwisselen. Ja. Oké. Nou, duidelijk. Thomas, die is dan de uitspraak in deze zaak. Wordt een spannende. Ja, ik denk eerlijk gezegd dat het toch anders gaat lopen dan die 1,5 jaar gevangenisstraf. Oké, nou, we wachten het dan. Het zou me niet verbazen dat die poging doodslag niet wordt gehaald. En dan zou er ook een werkstraf uit kunnen komen. Toch? Nou, dat is even zien. Thomas, die we hard in de gaten. Ja, wat je verder maar de leefde, want Bient is in de band van de leefde. Just de koenen we zien hoe het boer Auke een date maken met Liesbeth. Maar hoe zal het met boer Jelle Arinne? Is er voor hem ook een potentiële boerinne in de pennenklom? Jij het van uw eigen lofdokter, Reinoud Ritsma.
Jelle, waar bist? Hé man, waar is Jelle? Ik denk Katrien, is toch wel wezen, dus weet ik het niet. Zie jij in? Ja? Ik dacht hij zou hier wel zitten, maar... Jelle! Jongen! Ja, goeiemiddag. Hoi. Ja. Ik wil in de kamer, ik moet zeggen, het bandje leggen. Hoi. Ja, nee, ik ben Jord op een player voor de gang. Dus vandaar. Ja, prima. Wat gaat er gebeuren, jongen? Ja, wat zou erin zitten? Ja. En hoeveel brieven mensen krijgen? Heb je enig idee? Nee. Iedereen die vraagt of volle tanks als krijs is. Nee, geen flauw idee. Uiteindelijk, ik kom maar in je. Dus, daarom. Maar ik ben wel enorm nieuwsgierig. Nou, zullen we een bakje dan? Ja, kom maar mee. Hoi. Moment van de waarheid, Ja. Jelle. Ja. Zullen we hem omkieperen? Ja, keep je maar eens op. Nou, brieven van Jelle. Oh, die is voor mij. Nou Jelle. Ja. Nevens mij, dus zei ik had er maar één nodig, maar nevens mij eerst ik maar één. Maar ik hoop dat dit de goeie is. Dus ik zou zeggen, maak de envelop in, jongen. Want deze is echt van die. Dit is dus een Frans die de leukste boer van heel Nederland vindt. Ik zit er niet in. En rustig lezen. Wat vind je van de foto's, Jelle? Nou ja, net onaardig. Nee. Nee, dat vind ik goed. Dat wil ik zeggen. Ja. Dit even goed zijn, jongen. Ja. Dit is dan machtig. Ja. Dit is niet zomaar wat. Nee, dat is een hoofd van wetter. Ja. Wat ligt het in? En van beesten. Ja. Ja. Maar wat vies, Jelle? Wat viel dan? Ja. Nou ja, goed. Ja, dus let wat aan me indalen. Ja. Goedemiddag, Marjelle Rijsma. Oh, godskes, ja, hoi. Ja, dat weet ik al. Ja, mijn collega is tegen achter me en zei van, oh, dat gaat wel. Ja. Mooi, hè? Ja. Nou, ik had een hele mooie brief van die, of een mail van die gekregen, via Omroep Friesland. Ja. Dus ik dacht, ik maak maar zijn belly. Nou, hartstikke goed. Misschien maar eens even zien, daar was een keer wat dwan, of zo, eens even een keer wat. Ja. Maar we maar even zien hoe en wat en wanneer dat het beste schikt. Ik neem alleen contact met mij die op en dan praten we alleen wat aan. Nou, hartstikke leuk. Best gedaan. Oké. Doe het zo. Oké, hoi. Hoi. Had maar wel goed bedenken. Ja. Misschien kunnen we het jaren voor de betrekker of zo. Ja. Nee. Of op een heftruck met een wheelie. Ja, dat wie krek wordt. Ja. Dat wie krek wordt. Nee, maar ik zit er wel aan. En hoe viel het? Vind je het apart? Ja, wel iets beetje natuurlijk, Ja. maar ik ben nou gong gezet. Ik ben nou zo 4 kamer. Ja, precies. Dat vind ik Ik ook. ben nou initiatief tonen. Jelle, bedankt. Ja, doe ik. Tot de volgende keer, hè. Hoi. Ja, morgen wordt het echt spannend, want boer Auke is heel romantisch op stap met Liesbeth. En dat doen ze op de bowlingbaan. Ja, de Tweede Wereldoorlog is weer heel actueel. Dit hier vieren we zondag hier bevrijding. En morgen, 15 april, dan is het de Frieske Bevrijdingsdag. Maar er gaan ik heel iets meer stemmen op om die oren Vietnamoorlog in Nederlands-Indië een grotere rol te jan bij de eerlijkse bedenking. Ik ben Gerrit Breedler, neemt naar mijn omke Gerrit. Gerrit en Johannes Breedler binnen op 4 augustus 1926 in Enschede. De jongens waren volwassen in de oorlogsjaren. Toen de bevrijding West wie en het leven werd een normale draaien in mijn moest via de Nederlands-Indië. Uws jongens, zo hier dat 150.000 mochten voor God, de koningin en vaderland een nieuwe oorlog in, al hier dat oors. Politionele acties. Gerrit was deersketten en leidt al meer dan 65 jaar te wachten op de jongste dag. Ja, een mooi filmpje. Het wordt in totaal een minuut. En dat eerste stukje hier, we krijgen al even zoen. En daarin zat in Hart onder van het is een trauma. Hè? Of zo is het in Hart, het een trauma west. Hè? Dus hij had nooit zoveel tussen trauma. En al die jongens net en die maten van die zei het net in mijn omkes ik net. Het is een verzwegen oorlog. Hè? Hielke Speerstra die is, had ik zijn eigenlijk wat te let.
De meeste mensen ook. Met klompen op het dessen, ja. Ja. Maar voor waar viel het dan wel als een trauma? Voor het ontzettend laag, zou ik maar zeggen. En achteraf is het natuurlijk altijd makkelijk redeneren van... Maar er is nou een grote belangstelling voor, dat is van het laatste jaar. En er ben ook maar net verzin 150.000 jongens in gaan. En die ben ik een hele prut van waarom ik doordat er 3.000 gegaan ben. Ik weet het net correct, maar... En er wie luistert naar een oorprogramma, dat maakt ons met mij attent op zeg maar de Shem, want daar ben al die vrouwen, want die vrouwen leef je haast al je nog, maar die man die ben al die ideeën. En het had natuurlijk het is ik net zo om een heel leven lang met posttraumatisch stresssyndroom om te rennen en daar neer te dwan. Want vernaam je hem dat als band? Dat je hem nou, dat koest als band net, dat wie het normaal zou wie het, hè? Het wie al je normaal als doe kist in een band, als band in een hele gekke situatie opgroeien. En dat maar wat gebeurde er dan als het nee, maar achteraf, als het, vooral naar de klompen in de dessa van Hielke, nou komen er een heel veel reacties los. En dan juist ik van vrouwen die met zijn man trouwd wist, wie eigenlijk wel heel moeilijk. En nou praten ze met elkaar. En nou komt de geest een beetje uit de fles. En het is een beetje een verzwegen en vergeten oorlog. En dan was net vergeten in die tijd, waar het er eigenlijk net over praat, want... mijn omke is daar deersketten en die hier daar een maat wil dat gebeurde en die had foto's van hem maken. En die is met de trein toen er hier in Nederland waarom kwam, met de trein in Enschede ging. En die dus mensen hier erbij toen bellen erom en hebben we mijn oma die foto's jan om hoe vreed die opdracht ik wie om toch op een of andere manier te zien dat er reist in dat gezinkamer het Oost Blues twijfel je. En dus zei van de oma die pakt gewoon die foto's aan en die doet de voordeur dicht en die heeft niet eens mijn dag gezegd. Nee. En die foto's die ben op een schoorste mantel terechtgekomen. En die zijn er nooit weer afgehaald. Nee, ja. Dus dat wie ik de cultuur toen net. De waar net praten. Want je omke ziet er is. En je huid. Ja. Huid komt dan weer om. En die vertelt dan, zat je dan vertellen op 4 mei, nou 20 juli. Ja. En ik een soort van betinking. En dan krijg je nou de opdracht voor het Requiem op 4 mei. Om daar hoe nooit te denken, om daar te schreeuwen. Hoe komt dit verhaal daar dan bij? Nou ja, dat past er eigenlijk wel heel mooi bij. Want het is net echt een requiem. Het is meer herdenkingsmuziek. Dat had ik met Johan Bijholt maken. En we hebben een aantal steken uit het requiem wel broekt. Want die ben gewoon wel... die ben heel universeel. Maar we hebben ook een paar oorlogslied. En hebben we broekt en die hebben we bewerken in dezelfde stemming. Zeg maar als dat requiem dan. Maar het herdenkingsmuziek. En daar is dat lied Waltzing Mathilde bij. En dat wie het live lied van die Indië-jongens. Dus er zit wel, want daar is vaak discussie over. Ja. Mat je beide oorlogen wel betinken, ja of nee? Ja, of überhaupt alle oorlogen. Dat was nou dus wel eigenlijk. Nou ja, ik had maar die 4 mei commissie Couron, want ik vond het wel heel belangrijk. In die zin van, wat is hun attitude omgaande dit probleem? Want de bandplakker in Nederland was echt alleen nog maar de Tweede Wereldoorlog. Maar eigenlijk is het... ik kan net zeggen dat ik nou weer getraumatiseerd ben, omdat dat is al die flauwekul natuurlijk. Ik heb een heel mooi leven en ik ga geen oorlog meemaken, maar ik kan me wel voorstellen dat voor een hele grote meisje, en dat had ik me heel speerstreek over gewoon, toch wel een hele rampzalige erfenis is, die oorlog in Indië. Du had het er nooit maar in Heidelhakken? Nou ja, heel vlakkig. En die man had ze er al over hier, dan hingen ze hier neven op een feestje en begon ze in Maleis. Praat nou ook in Maleis met omke zeg. Dus dat waren dan ik in een hoekje van de kamer die. Toen roken ze nog in een huis en dan zopen ze neven. En dan praten ze Maleis, maar daar kregen ze net... Toen waren ze net deelgenoot. En ik wist eigenlijk eerlijk zijn, ik net... Dat achteraf wel een beetje, maar Waltzing Mathilde is gewoon een Australisch volksmelodietje. Maar dat is daar al kwam, voordat uw jongens in uw Indië wien, zeg maar. Dat wie al in die oorlog daarvoor, dat liet daar al. En Tom Waits had dat bewerken. En dat is... die had er wel echt een anti-oorlogslied van maken van Jet Odet. Dat is een heel monumentaal bouwwerk. Dat Waltzing Mathilde van Tom Waits. Ja. Nou, dus te jaren op 4 mei. En een mooie vervlechting van je gevoelsleven. Ja, ik vind het echt. Ik vind het prachtig dat ik daarop. Ik vind het een hele eer, maar dat ik op deze manier nog een postuum eerbewijs onder die Indië-jongens die het nou al deer binnen toch nog dwanken. Dat vind ik echt wel heel bijzonder. En daar ben ik nog een paar die lib je nog. Ja. Dus, nou, laten we hopen dat we er zo volle mogelijk bij binnen. En morgen vieren we dus Beerboeloe. En we vieren de bevrijding van Friesland. Zullen we er niet nemen?
Ja. De lach en het nou, Fij is, want ook is het een beetje serie. Fij de baas. Ja, dan sluit ik hier bij deze diental, want dit wie het voor jou. Morgen is Pauline Tot te gast. Zij is echtscheidingsmediator en komt op voor band die te dupe binnen van een scheiding. Dat is morgen en van nou een hele mooie joen verder. Auke. Hoi. Auke.